De Rekenkamer heeft in 2018 een onderzoek verricht naar de financiële positie van de instellingen die op structurele basis subsidie hebben ontvangen van de overheid. Op dit onderzoek heeft de Rekenkamer in 2021 een vervolgonderzoek gedaan. Het onderzoek van 2018 had betrekking op de periode 2013 tot en met 2015 en het vervolgonderzoek van 2021 behelste de periode van 2016 tot en met 2020. De resultaten van het vervolgonderzoek zijn ten opzichte van het vorige onderzoek het volgende. In de periode van 2013 tot en met 2015 is aan 74 instellingen op structurele basis subsidie verleend. Dit aantal is in de periode 2016 tot en met 2020 gedaald tot 62 instellingen. In de periode 2013 tot en met 2015 is totaal 381 miljoen gulden aan subsidie verstrekt en in de periode 2016 tot en met 2020 800 miljoen gulden. Dat komt neer op een gemiddeld bedrag per jaar van 127 miljoen gulden in 2013 tot en met 2015 en 133 miljoen gulden in 2016 tot en met 2020. Dit betreft een stijging van bijna 5%. Om de subsidie te verantwoorden aan het einde van het jaar, moeten de instellingen onder andere hun jaarrekening indienen bij het ministerie. Er zijn 37 instellingen die alle jaarrekeningen hebben ingediend, 22 alleen sommige jaarrekeningen en 3 geen enkele jaarrekening. Ten opzichte van het vorige onderzoek betreft dit een toename van 53% naar 60% van het aantal instellingen die alle jaarrekeningen hebben ingediend. Algemene Rekenkamer constateert ten aanzien van de financiële positie van de onderzochte instellingen het volgende. Met betrekking tot de liquiditeitspositie is het aantal instellingen met een gezonde liquiditeitspositie afgenomen van 33 naar 23. Een daling van 45% naar 37% van de instellingen. En is het aantal instellingen met een ongezonde liquiditeitspositie toegenomen van 15 naar 27. Een stijging van 20% naar 44% van de instellingen. Met betrekking tot de solvabiliteitspositie is het aantal instellingen met een gezonde solvabiliteitspositie afgenomen van 43 naar 28. Een daling van 58% naar 45% van de instellingen. Daarnaast is het aantal instellingen met een ongezonde solvabiliteitspositie toegenomen van 17 naar 18. Een stijging van 23% naar 29% van de instellingen. En verder is het aantal instellingen met zowel een ongezonde liquiditeits- als solvabiliteitspositie toegenomen van 16 naar 19. Een stijging van 22% naar 31%. Uit de laatste ontvangen jaarrekening van de instellingen blijkt voor wat betreft de kostendekkendheid dat 38 instellingen een negatief resultaat hebben behaald. Van deze 38 instellingen waren er 12 die structureel niet in staat waren om hun kosten te dekken. Terwijl vergeleken met het vorige onderzoek waren er 46 instellingen die een negatief resultaat hebben geboekt. Hiervan waren er 14 die structureel hun kosten niet konden dekken. Ten aanzien van de schulden aan sociale premies en belastingen is geconstateerd dat 23 instellingen meer dan 50.000 gulden aan schulden hadden per eind 2019 of 2020 uit hoofde van sociale premies en belastingen. Uit het vorige onderzoek waren er 22 instellingen die deze hoge schulden hadden per eind 2014 of 2015. Een totaalbeeld
van de financiële positie over de 2 perioden laat zien dat het aantal instellingen met een slechte en dus zorgwekkende financiële positie is ten opzichte van 2015 toegenomen. Om het problematiek van de gesubsidieerde instellingen aan te pakken, is als onderdeel van de uitvoeringsagenda van het landspakket het plan van aanpak Pilot Subsidies SOAW vastgesteld. Naar aanleiding hiervan is het ministerie van SOAW recent gestart met het opzetten van een subsidieunit. Er is hierbij besloten dat het ministerie van SOAW als pilot voor de andere ministeries zal dienen. Verder zullen voor dit traject 4 deelprojecten worden uitgevoerd. Deze zijn het implementeren van nieuwe formats en processen en het opzetten van de subsidieunit. Het onderzoeken van de taken, taakuitvoering en kosten van en selectie van circa 30 gesubsidieerde stichtingen van het ministerie van SOAW. Hiermee om inzicht te krijgen in de doelmatigheid van deze subsidies en de mogelijkheden om de doelmatigheid te vergroten. Verder het opstellen van een implementatieplan om de doelmatigheid van de subsidies van het ministerie van SOAW te vergroten. En tot slot het opstellen van het beleidskader en een evaluatiebeleid voor het ministerie van SOAW om de doelmatigheid te waarborgen. Door het doorlopen van dit traject vertrouwt het ministerie van SOAW dat hiermee de door de Rekenkamer gesignaleerde tekortkomingen aangaande de gesubsidieerde instellingen zullen worden verholpen. De Rekenkamer is echter van mening dat voor een effectieve uitvoering van eerder vermelde traject de regering daadwerkelijk al de nodige acties dient te ondernemen. Voor meer informatie over dit onderzoek wordt u verwezen naar onze website www.rekenkamercuraçao.cw.